Stel je voor, 1000 jaar geleden kon je vanaf dit terras zo het veen inlopen. Een echt aantrekkelijke wandeling zou dat niet zijn. Na het ontstaan van duinen langs de kust ontstaat in het binnenland van Nederland een metersdik veenpakket. Rondom Woerden strekt zich een ontoegankelijk nat moerasgebied uit met riet, ruwe grassen en bomen. Maar hoe kan het dan dat ons huidige veenweidegebied met sloten, grasland en grazende koeien zo'n 4 meter lager ligt dan toen? Ongeveer 1000 jaar geleden was dit gebied hier rond Kamerik eigenlijk een leeg gebied. De enige plek waar mensen woonden was langs de rivieren, omdat de rivieren zand en klei en grindachtig materiaal aanvoerden. En daar bleef van alles van achter op de oevers. Dus de oevers van de rivieren, de oeverwallen zoals dat heet, die lagen hoog genoeg om op te wonen met droge voeten. Voorbij die oeverwallen strekte zich een gigantisch veenmoeras uit. Omstreeks het jaar 1000 nam de bevolking dusdanig toe dat er meer grond nodig was. Toen is men het veen gaan ontginnen. In eerste instantie ging dat heel simpel door sloten te graven, waardoor het water uit dat veenmoeras wegliep de rivier in. En als je dan even wachtte, dan viel die zaak droog. En dan hoefde je alleen het bos nog maar te verwijderen. Vaak werd dat gewoon gedaan door het te verbranden. Dat levert ook weer meststoffen voor de grond op. En zo kwamen de eerste primitieve ontginningen tot stand vanuit de rivier. Vanaf ongeveer de 11e eeuw zijn die ontginningen meer structureel ter hand genomen. Dat veenmoeras was door de Duitse keizer, die hier toen de macht had, uitgegeven aan kapittels uit de stad Utrecht. Zeg maar kerkbesturen van de stad Utrecht. Die kerk bezat die gronden en gaf die gronden uit voor ontginning. Dat werd gestructureerd gedaan. Die ontginningen, dat waren rechthoekige blokken veenmoeras. Ze hadden allemaal een diepte van 6 voren, heette dat toen. Dat is ongeveer 1250 meter. En breedte net hoe het uitkwam. En één zo'n blok heette een kope. En die werden uitgegeven aan wat je tegenwoordig projectontwikkelaars zou kunnen noemen. Die mensen die gaven ook vaak hun eigen naam aan die ontginning. Gerverskop is de kope van een gerver. Zo'n ontwikkelaar zocht er kolonisten bij. Die kolonisten deden het eigenlijke werk. Sloten graven, kaders opwerpen. En voor hen was het belang dat zij, als een gebied ontgonnen was, zij ook landeigenaar werden. Het is natuurlijk wel zo dat de kerk op de achtergrond belasting bleef heffen aan die boeren die zich daar vestigden. Daarna trad er rust in tot ongeveer in de 15e eeuw. Want dat is namelijk het geval. Doordat het water uit het land middels die sloten wegliep de rivier in, ging het land zakken, het klonk in. Bovendien, alle veenresten die daar waren, lagen boven water en gingen verrotten. Oftewel, het land zakte daardoor en ongeveer in de 15e eeuw was het land zo ver gezakt dat het water niet meer vanzelf de rivier inliep. We zaten op het niveau van de rivier. Er moest dus iets gebeuren. Dat is het moment waarop al die typisch Nederlandse windmolens hier verschenen. Er moest op kunstmatige wijze water uit dat land de rivier in geholpen worden. Eind 15e eeuw had elke polder, zouden we tegenwoordig zeggen, zijn eigen windmolen rond Woerden staan. Er stonden er in deze regio alleen om de stad Woerden heen een stuk of 20. Die windmolens die hadden een paar bezwaren. Het meest voor de hand liggende bezwaar is natuurlijk dat er niet gemalen wordt als er geen wind staat. Er waren altijd waterproblemen met die windmolens, omdat die gewoon te zwak waren om het werk te doen. En naarmate het land zakte, werd het alleen maar erger uiteraard. Dat duurde tot de 19e eeuw. Toen was er gelukkig weer een uitvinding die te hulp kwam en dat waren de stoommachines. Die hadden meer vermogen en die waren gelukkig ook niet afhankelijk van de wind. Oftewel, er kon gewoon dag en nacht gemalen worden, waardoor de polders wat droger werden, maar waardoor ze ook weer sneller gingen inklinken. Die stoommachines, daarvan stonden er een aantal rond Woerden, een stuk of 6. Daar is er nog 1 van over.
Deze stoommachine is uit 1921 en is gelukkig ook voor het publiek te bezoeken. Die stoomgemalen hebben een jaar of 60 dienst gedaan, totdat er een beter alternatief voorhanden was. Elektrische pompen hebben een aantal grote voordelen ten opzichte van die stoommachines. Ze zijn natuurlijk veel en veel minder gecompliceerd. Je hoeft er niet de hele dag bij te staan om de kolen in te gooien. Maar vooral, ze hebben veel meer pompcapaciteit dan zo'n stoommachine ooit kan doen. Dus dat is voor de bemaling van het land uitstekend geweest. Maar voor de bodemdaling is het eigenlijk niet heel erg goed geweest, omdat alle remmen los zijn. De bodemdaling op dit moment in Kamerik is ongeveer 2 centimeter in 3 jaar. En dat levert allerlei problemen op met verzakkende wegen, verzakkende infrastructuur, riolering, noem het allemaal maar op. En als alles meezakt met de verzakkingen, dan gaat het nog. Maar ongeveer 100 jaar geleden is men begonnen met heipalen onder panden te zetten. En de panden die op heipalen staan, die staan op een onderliggende zandlaag onder het veen. En die zakken niet meer. Oftewel, het is net of die panden ongeveer 2 centimeter per 3 jaar omhoog komen. Die grote ontginningen hier, die zijn dus uit de 11e, 12e eeuw. Al die sloten, al die kades, die hele inrichting, die ligt er nu nog net zo als in de 12e eeuw die erbij ligt. Het is dus ook zo dat met deze kaart van het waterschap uit de 17e eeuw, 1670, als je nu op de fiets stapt in Kamerik, kun je met deze kaart in de hand een prachtig fietstochtje maken. Wat brengt de toekomst? Zijn de polders over 150 jaar weer een meter gedaald? En kijken we nog altijd naar een veenweidegebied? Ontdekken boeren nieuwe gewassen die kunnen groeien in dit natte gebied? Staat het straks vol met zonnepanelen? Of kijken we vanaf het terras naar een moerasgebied waar de natuur haar gang kan gaan? Het is een gecompliceerd vraagstuk dat boeren, natuurorganisaties, gemeenten, provincies en waterschappen nu al enorm bezighoudt. Wat denk jij?